Hoe zit het met de nieuwe singles? Ja, nou, ik ga toevallig deze week een nieuwe single opnemen. Een nieuw album, daar ben ik al mee bezig. Maar daar neem ik echt de tijd voor. Omdat ik deze keer niet zo overgehaast wil zijn. Laten we eerlijk wezen, ik heb al een keuze uit 120 liedjes. En dat zit allemaal wel goed. Maar ik heb nu liedjes, weet je wel, echt waar zwaar over nagedacht is. Waar de teksten goed van zijn. En weer een stapje hoger. Dus dat gaat allemaal gebeuren. En hoe gek het ook klinkt, de single komt over 3-4 weken uit. Het nieuwe album zal in september gelanceerd worden. Dus dat betekent, ze zijn nog niet van me af. Dus we gaan er wel een jaartje of 10 door. Nou nee, ik ga niet echt serieus worden. Want er moet natuurlijk een lachende knipoog in zitten. Maar er zitten ook prachtige mooie liedjes bij. Ook een aantal ballads. Dat je zegt van nou, dat is slim verzonnen, mooi geschreven. En het heeft even geduurd voordat ik dat soort mensen om me heen had. En dat is altijd eventjes, je gooit 30 liedjes op een stapel en dan blijven er 2 van over. En dat was voor mij ook het geval. Maar het wordt een zorgvuldig album, dus weer een souvenir om in de kast te hebben. Wat is dan eigenlijk het nummer waarvan je zegt van nou dat was een mooie ballad waar ik trots op ben? Ja, er waren verschillende. Leven lukt me niet met jou was een lekkere. Ik mis je zo was natuurlijk niet te vergeten een heerlijke ballad. Ja, nou ja, dat waren ze in dit geval wel, ja. Ik mis je zo, dat is wat dat betreft, heeft dat jaren geleden nog eens een keer een remake gehad, hè? Ja, dat is nog een keer geremixed en nog, ik doe hem wat minder snel bij optredens, want de verwachten is toch meer een beetje uptempo. Maar als je hem doet, dan is de zaal ook aan het snikken. Dus leuk. Het album nogmaals, wanneer kunnen we dat verwachten? September, tweede week september. Maar we hebben een zorgvuldige dag uitgekozen dat iedereen tijd heeft. Dat niemand hoeft te zeggen, ja maar mijn tante Nelly is jarig en het is voetballen en het is basketballen en Real Madrid wordt voor de 700ste keer kampioen. Nee, iedereen heeft tijd en dat zal ook ruim van tevoren aangekondigd worden. En het verhaal van de kaart en de VIP's, et cetera, et cetera. Dus we gaan ervoor.